avonturen met de vriendjes. De vriendjes gaan op stap. Met Popje, Poes en Hondje, Julius en Beer is er altijd bij. Een nieuw avontuur met de vriendjes. De vriendjes gaan op stap. Een nieuwe dag, het zonnetje schijnt. Op zoek naar avontuur. Kijk, dit is Propje. Samen met haar gele beer. Wat een dikke witte poes, hè? Meestal moet het baasje van Propje werken. Propje slaapt of speelt dan alleen. Maar dat vindt ze niet erg, hoor. Propje heeft een heleboel speelgoed. Allemaal van het baasje gekregen. Daar kan ze fijn mee spelen. Maar soms wil Propje helemaal niet spelen. Niet met de trein, niet met de blokken. Nee, dan wil ze stoute dingen doen. Dan wil ze op de bank spelen. Maar dat mag helemaal niet. En dat weet Propje best. Ook klimt Propje wel eens op de tafel. Of op een stoel, of op de kast. Vaak valt dan van alles op de grond. Of ze snoept van de koekjes. Foei, Propje. Dat mag toch niet? Blijf eraf. Je bent al dik genoeg. Propje is dus ook wel eens stout. Voor straf moet ze dan naar de gang. Ben jij ook wel eens stout? Vandaag is Propje in de tuin. Ze slaapt in het hoge gras. En Beer slaapt ook. Maar opeens is Propje wakker. Ze hoort een vreemd geluid. Het komt uit de andere tuin. Gauw even kijken met Beer. Propje pakt de ladder en klimt naar boven. Voorzichtig kijkt ze over de schutting. Hoera! Nieuwe buren! Misschien een nieuw vriendje voor Propje. Dat zou leuk zijn. Propje kijkt vrolijk naar de buren. Ze ziet een meneer en een mevrouw en ze ziet een hond. Van schrik laat Propje haar beer los. Oei, Beer valt. Boem. Zomaar in de andere tuin. Arme Beer, daar ligt hij. Propje wil haar beer terug hebben, maar ze weet niet hoe. Misschien zitten er wel planken los. Ja, gelukkig, deze bewegen. Propje trekt zo hard als ze kan. De planken kraken. Krr, krr, kraak. Ze breken af en Propje rolt naar achteren. Voorzichtig kijkt ze door het gat. Ja, daar ligt Beer. Maar waar is die hond? Opeens is de hond heel dichtbij. Propje verstopt zich snel. Ze is bang. O jee, de hond heeft Beer nu ook gezien. Propje weet niet wat ze doen moet. Misschien eet de hond haar beer wel op. Maar nee hoor, de hond kwispelt met zijn staart. Hij wil met Beer spelen. Propje kijkt nog eens goed. De hond is maar iets groter dan Propje. En eigenlijk helemaal niet zo eng. Nu is Propje niet meer zo bang. Hallo, roept ze naar de hond. Mag ik mijn beer terug? Het hondje kijkt vrolijk naar Propje. Is dat jouw beer? Vraagt hij. Ja, zegt Propje. Hij heet Beer. Het hondje geeft Beer terug aan Propje. Ik ben Julius, zegt hij. Ik ben hier komen wonen. Propje laat het gat in de schutting zien. En ik woon daar, zegt Propje. Kom je spelen, Julius? Daar heeft Julius wel zin in. Ze gaan naar de tuin van Propje. En ze spelen de hele middag samen. Wat was dat leuk met de vriendjes? De vriendjes zijn weer thuis. Dag Propje, tot ziens maar weer. Dag Julius, dag lieve Beer. We zien elkaar de volgende keer bij een heel nieuw avontuur.